We gaan een gazpacho bereiden. Een gazpacho op basis van tomaten, komkommer, een beetje paprika, look, zongedroogde tomaat, een beetje broodkruim en onze La Croix Frevole te fond. Die gaan we gebruiken voor meer smaak toe te voegen in ons gerecht. En ook de groentjes, de smaak van de groenten gaan veel beter tot hun recht komen. We gaan ons gerechtje afwerken met een beetje zure room en rivierkleeftjes. We gaan starten met het reinigen van onze groenten. We gaan beginnen met onze rode ui. Daar gaan we ongeveer de helft van gebruiken. Een halve paprika. Dan gebruiken we een halve komkommer. We gaan 3 zongedroogde tomaatjes gebruiken. Dat zorgt nog voor een extra diepe smaak van die tomaten. Ongeveer 1,5 teentje look. Een beetje verse basilicum. Geef wat frisse in ons gerecht. Dan onze tomaten. Het zijn trostomaten. Zorg ervoor dat je tomaten goed rijp zijn. Dat zorgt voor een betere smaak. Dan gaan we een klein beetje broodkruim gebruiken. Dan gaan we onze fond gebruiken. Ik gebruik nu voor een gevogelte fond van La Croix. Kan u gewoon verkrijgen in de supermarkten. Dat is zeer uitstekend van smaak. Daar gaan we 1 potje van gebruiken. Al onze ingrediënten zitten in onze blender. Dus nu moeten we gewoon maar onze soep mixen. Ziezo, onze groenten zijn gemixt. Gaan we juist een keer proeven. Smaken zitten goed. Voilà. Dit plaatsen we dan even in de koelkast totdat het goed koud is. Voilà, onze gazpacho is goed fris. Nu gaan we ons bordje dresseren. Gieten de gazpacho. We gaan onze soep een beetje opwerken met onze rivierkreeftjes. En afwerken doen we met een beetje zure room. En nog een klein takje basilicum erop. En ziezo, onze gazpacho is klaar. Een lekkere, verfrissende soep. En zeer eenvoudig te maken dankzij onze La Croix gevogelte fond.